Zeeland heeft heel veel kerken. De gemeente Sluis is daar een heel goed voorbeeld van. Maar een deel van Zeeland krimpt qua bevolking. Dus zeker de gemeente Sluis ook. Heel Vlaanderen krimpt eigenlijk. En daarnaast gaan ook steeds minder mensen naar de kerk toe. Dus dat betekent dat we naar de kerk steeds leger komen. En ook, dat ook kerken dicht zullen moeten gaan. De vraag is natuurlijk ook inderdaad, ja, kunnen de kerken open blijven in een andere functie, met een andere functie? Of moeten ze verdwijnen, moeten ze gesloopt worden? Het is de uitdaging dus om voor al die kerken die vrijkomen in de nabije toekomst, om daar een nieuwe bestemming voor te vinden. Bedankt. Centrum. Ja, dit was eigenlijk gewoon een gebouw waarop alles in gedaan kon worden, eventueel evenementen, restaurant of café, kinderopvang. En net als hier in Groede is net een nieuw gebouw gebouwd voor de huisarts en de fysiotherapeut. In principe kan dat net zo goed in de kerk, dat gebouw is er toch al. En ja, als je het een beetje leuk inricht, waarom niet? En je heeft dan ook nog slaapfeestjes houden. Ja, het klinkt een beetje raar, maar eigenlijk is het ook wel leuk om met vriendengroep gewoon hier eens een keer te slapen. Heel origineel, ik bedoel maar. En dan voor die opvang, voor de vluchtelingen, daklozen, weglopers, die hoef je niet per se te betalen. Maar als je nou zegt van, goh, ik wil hier een slaapfeestje houden, dan kan je bijvoorbeeld gewoon zeggen van €5 per persoon. Als eerste idee hebben we een partycentrum. We hebben daarbij dat je dan entree moet betalen, want dat is normaal in de disco, dus dan kan je lekker geld heffen. En dan hadden we panfeesten. Pan zijn zeg maar homofeesten, maar dan ook voor niet-homo's. Ja, ik weet niet echt hoe ik het anders kan omschrijven. En wij hebben het idee dat er niet echt heel erg veel homo-bi-vrije feesten in Zeeland zijn. En een kerk vonden we wel een symbolische plek. Mochten jullie ideeën hebben, hou ze niet voor jezelf. Ventileer ze en stuur ze naar de gemeente, stuur ze naar mij. Sommigen hebben een adres of naar info@gemeentesluis.nl. Dan komen ze wel terecht waar ze terecht moeten komen en kunnen wij nog meenemen in het vervolgtraject. Misschien word je vannacht wakker en zeg van, hé, ik heb zo'n idee.